voor mij gezegd. Ja. Ja. Hij zei dat je niet agressief bent. Dat is nog het ergste. Hij zei ze niet agressief, ze is altijd geil. Geil? Ja, in plaats van kwaad worden. Geil? Ik? Ja. Hoe moet jij al voorzichtig zijn? Dat is al de laatste keer dat ik dat zeg. Nou, dan wil ik niet vechten. Hij is een beetje vreemd. Volgens mij voelt hij zich bedreigd. Ik waarschuw je. Dat hoor je wel. Ik weet wat ik zeg! Ik stop je in de plein! Ik vecht de vloer met jou! Ik geloof je wel. Nu ben ik de hele avond niet af zitten luisteren! Ik ben daar schoon genoeg van! Thomas, geen idioot! Laten we liever naar beneden gaan, Thomas. Het heeft geen zin, zo kom maar naar beneden. Hou dan bij jou, verdomme! Waarom ben je zo boos? Jij moet niet zo de hele tijd aan mijn kop zeuren. Als jij naar beneden wilt, naar bed wilt, doe dat dan, verdomme! Ga naar beneden, ga naar bed! Ik ben niet van plan om weg te lopen! Je komt toch verdomme wat uit thuis, dan weet je best! Bovendien ben ik in al die 12 jaar op getrouwd zijn nooit een enkele nacht weg geweest. Wat denk je wat er gebeuren kan, hè? Mag ik niet eens wat andere gezichten om mij heen hebben dan het jouwe? Ik mag toch wel zeker eens over iets anders praten dan over de kinderen en met wie ze gespeeld hebben en hoe godvergeten ouders er nu weer uitzagen? En hoe getikt ze zijn. Jij kan alleen maar onzin uitkramen over anderen. En hoe goed wij het hebben. Is dat dan zo? Hebben we het zo? Denk je dat dan echt? Vergelijk met anderen wel. Ik heb er geen flauw idee van hoe ik me voel. Jij hebt er geen flauw idee van hoe ik me voel. Kunnen we misschien een andere keer over praten? Ik bedoel, ik word zo bang als je door schreeuwt. Ik bedoel, we moeten... Nou, beslist nu. Dat kunnen we verdomme niet, nee. Dat kunnen we niet. Waar ben jij bang voor? Ga naar beneden, ga naar bed. Kom zo, ik kom als ik daar zin in heb. Dan kom ik. Wanneer ik daar zin in heb, dan kom ik. Ik ga niet zonder jou. Laat hem staan. Laat hem staan. Ik heb zo vreselijk genoeg van jou. Wist je dat? Wat zei je? Hoor je niet. Maar, lieve Thomas, waarom ben je zo boos? Wat heb ik gedaan? Ik heb genoeg van jou, hoor je dat? Lieve Thomas, kom nou, doe nou lieverd. Ik kan je niet meer zien. Ik kan je niet meer zien, dat is alles. Dat is alles omdat je gedronken hebt! Dat is niet waar, verdomme! Dat is niet waar! Dat is niet waar! Ik kan je niet meer zien, hoor je me? Hoor je me? En dan jank ze weer! Ik ben verdrietig. Daar heb ik verder niks mee te maken. Ik wou maar over een ander. Nu zit ik hier. Nu zit ik hier. Ga jij maar naar je gezellige nestje. Ga jij maar naar beneden naar je gezellige nestje. Ga jij je keuken maar mooi rood schilderen wat je nu weer bedacht hebt voor deze zomer. Het spijt me. Wat? Het spijt me. Nee, ik wil Thompson. Ga zitten! Ik ga nu weg. Nee, ze hebben ze tegen mijn moeder. Ik wil niet naar beneden zonder jou. Ik ga er nooit meer in neer naar beneden zonder jou. Hoor je dat? Ja, blijf dan zitten. Blijf dan rustig zitten. Om mij te bewaken. Dan gaan ze maar dood, hè, de kinderen. Ik blijf. Verdomme geschreeuw op van jou altijd. Wat is daar zo leuk aan? Wat heb je daar nou voor plezier van? Geen enkel. Ja, kom ook niet beschermen wat jij bent. Ah, wat is er fout aan me? Waarom is dat nat? Je ziet eruit als een feutus.